Goeie. Het wie in 1998. De commissaris van de Koningin van Friesland, Loek Hermans, die nam afskiën van de Steerten van Friesland. In de plechtig deftige steertensteel stie in een 16-jarig frommeske op een spreekstoel. In heldere, sarcastische woorden lezen de steertenleden uit hoe grote kloot dat haar heid wie in het leven boet de politiek der in haar hoes in de bosking van Betersweg. Sophie Hermans. Ik zeg haar verleden week als fractievoorzitter van de VVD in de Tweede Kamer. Doe, in 98 praten ze al vrij rap, zodat een paar van die Griekse steerleden net op die laken. En nou het zag het dat nimmen het jette of begreepte wat ze bedoelden. En dat is mooi, want als je het wolfvalje kent zoen, dan raap je de revolutie uit. Wat had die nieuwe regering dien? Ze kwakten alle je jild in de zaken die op heden in de belangstelling staan. Liek als de corona. Zo'n soort dingen als jeugdzorg, AOW'ers en de zoenzorg, die moeten dat allemaal betalen. En dus hebben we nog een grotere vermogensongelijkheid als dat wel hier. Ja, ik maak er geen Fries woord voor, wij kennen je dat geen onderliekers. Het is de meest wezenlijke discussie op het heden. Maar de regering, dat ben al je leur met 2, 3 of 4 hoezen, die je neert. Let die maar Reinders en Klaver maar lullig zijn ze. Ze komen aan met te meterkommingen, nieuwe regeltjes in Riegeland. Dan krijgt bij gelijks lieken nog 80% van de AOW'ers een paar centen meer. En over die oren 20% zeggen ze dat ze denachère zullen. Ja, dat zeggen ze altijd, zonder dat ze dat wat doen. En zo komen hield iets meer lietse groepen mensen hield iets meer op achterstand te staan. De oren 50 partijen kennen het enkel maar over onderdelen hebben. Ze hebben geen kans. Het terugzetten beleid is dus dat de rijken hult iets rijker worden en de eermen hult iets eermer. Dus revolutie. Maar dat het enkel doel dat Wilders ophoudt over de islam. En zolang hij dat doet, bloedt dit structureel onrechtvaardigs beleid bestaan. Maar nu heb ik van de week jongen dat Sophie Hermans dat toch net lekker in haar vel zit. Ze mat Rutte en consorten draaien laten en ze kunnen Moenen net op hoog krijgen. En dus braakt ze een onverstaanbare lawine aan woorden uit, verpakt in daar gaan we nog eens naar kijken. Ja, dan had ik wel langst me naar dat eerlijke famke in 1998.